Koninklijk Museum voor Schone Kunsten Antwerpen is heel blij gebruik te mogen maken van de Koningin Fabiola Zaal. En we hebben hier sinds de sluiting al een aantal mooie presentaties kunnen tonen. Het is voor ons heel belangrijk om nog steeds onze kunstwerken te kunnen tonen in Antwerpen. In Antwerpen hebben de provincieraadsleden toelichting gekregen over de besparingsplannen van de Vlaamse overheid. De rol van de provincie zal de komende jaren fors worden ingeperkt. Zo zullen departementen als welzijn, sport en cultuur worden overgeheveld naar Vlaanderen. Gedeputeerde Luc Lemmens wil de raadsleden uitleggen wat de Vlaamse overheid beslist heeft. En dat valt in één woord samen te vatten: besparen. Dat wij natuurlijk zullen rekening moeten houden met een stad als Antwerpen die provincievrij zal worden verklaard. Plus natuurlijk ook het feit, en dat is nu het meest dringende, dat wij het provinciefonds niet meer zullen hebben. Dat wil zeggen dat wij in de begrotingsbesprekingen van november en december zullen moeten zorgen dat er 11 miljoen recurrent zal bespaard moeten worden. Sport, cultuur en welzijn zijn nu nog bevoegdheden die Vlaanderen deelt met de provincies. Het inkrimpen van de provincies was een eis van de N-VA. Ik denk wel dat er inderdaad een aantal efficiëntieoefeningen mogelijk zijn. En dat inderdaad de dingen die wij nu doen, eventueel door andere overheden even goed kunnen gedaan worden. Ja. De provincie wil dat de ambtenaren van de persoonsgebonden diensten allemaal worden te werk gesteld bij de Vlaamse overheid. Wanneer de eerste overdracht zal worden uitgevoerd, is nog niet duidelijk. De eerste zonnepanelen van de groepsaankoop van de provincie Antwerpen werden geïnstalleerd in Zandhoven. En er volgen er nog veel meer, want al 2000 gezinnen hebben het aanbod van de provincie aanvaard. Ik denk dat er buiten zonnepanelen weinig alternatieven zijn voor alternatieve energie. Dus er bestaat ook iets als windmolens, daar worden geen vergunningen voor uitgeschreven. Dus zonnepanelen leek mij het meest voor de hand liggende. En ook in de context van hetgeen dat misschien op komst is volgend jaar, dat de energieprijzen gaan stijgen tot en met. Laat het nu waar zijn of niet, ik heb ondertussen mijn installaties op dak liggen. In 2013 vielen de subsidies voor zonnepanelen weg. Toch blijft het een interessante investering. Door de groepsaankoop kan de provincie een veel scherper prijs krijgen. Als je uitgaat van een gemiddelde plaatsing van pakweg 14 zonnepanelen, dan hebben we de prijs met ongeveer €1.000 kunnen terugdringen. En dat is aardig, dat is goed, maar het belangrijke is natuurlijk dat je nadat je de zaak hebt terugverdiend, en ja, daar gaan een aantal jaren over, tussen de 6 en de 10 jaar, een beetje afhankelijk van hoe je huis eruit ziet, daarna heb je al die jaren nog gratis elektriciteit, want die zonnepanelen, die gaan natuurlijk veel langer mee, die gaan tot 25 jaar mee. De groepsaankoop voor zonnepanelen is een succes. 10.000 gezinnen tekenden in en kregen intussen een persoonlijk voorstel. Hiervan gingen al 2.000 gezinnen over tot de aanschaf van zonnepanelen. Dit kunstwerk zal binnenkort enkel nog onder water te zien zijn. De mozaïek is het logo van de werkgroep Onderwaterpark voor Schone Kunsten. De vrijwilligers van de groep zorgen voor het onderhoud van het Onderwatermuseum in het Zilvermeer. Zij werken aan een verzonken stad. Het nieuwe werk is daar een onderdeel van, een soort van beginpunt, zeg maar. De vrouw op het logo van de werkgroep is kenmerkend voor het Zilvermeer. Dat logo, dat is gemaakt met het beeld van Lee. Dus Lee is het eerste kunstwerk dat hier in het Zilvermeer is geplaatst. En dat is een heel, heel mooi beeld. Dat is echt levensgroot gemaakt onder water. Het werk, dat zo'n 600 kilogram weegt, wordt met de hulp van duikers in het water gedragen. Aan de mozaïek is zo'n 3 maanden elke avond gewerkt. Omdat het onder water tentoongesteld wordt, moest er ook speciaal materiaal gebruikt worden. We hebben speciale lijm gebruikt voor waterbestendig te zijn eigenlijk. We hebben dat ook mooi ingewassen, dat er eigenlijk niet te veel dingen kunnen inkruipen van bacteriën of van algen. En als het echt wat te vuil wordt, kunnen we dan nog altijd wat afwassen met de handen ofzo. Onder water staan intussen bijna 100 kunstwerken. En daar zullen er ongetwijfeld nog meer bij komen als het van de werkgroep afhangt.
In de winter, wanneer het water helder is, zijn die goed te bewonderen. Sinds 2011 kan je in de Koningin Fabiola-zaal in Antwerpen kunstwerken bekijken van het Koninklijk Museum voor Schone Kunsten in Antwerpen. Het museum is nog tot 2018 gesloten door verbouwingswerken en werkt nu samen met de provincie Antwerpen om in de Koningin Fabiola-zaal tentoonstellingen tot stand te brengen onder de naam De Moderne. Met De Moderne beschouwen we de kunst gemaakt vanaf 1800 ruwweg tot en met ja, nu als het ware. Onze collectie reikt tot ongeveer 1970. En het is hier dat we met wisselende collecties werken, dus dat we om de zoveel maanden eigenlijk u een nieuw element laten zien, een nieuw aspect van onze collectie. We vinden dat belangrijk dat het nu in Antwerpen is, dat het dichtbij is en dat mensen hier misschien toch af en toe eens een stukje van het museum kunnen zien. Kunst in de Grote Oorlog is de zevende tentoonstelling in de reeks De Moderne. Deze tentoonstelling is een samenwerking tussen verschillende actoren. Het Frans Mazereel Centrum verzorgde de affiche en het Provinciaal Museum Emile Verhare en het Letterenhuis stellen werken tentoon. Binnen die reeks De Moderne is het een beetje een speciale editie deze keer, omdat dit eigenlijk ontstaan is uit de vraag van het Vredescentrum om voor de herinnering en de manifestaties rond Wereldoorlog 1, om daar ook op in te pikken. Verharen, voor de Eerste Wereldoorlog, was de belangrijkste schrijver in België. Hij werd voorgedragen voor de Nobelprijs Literatuur, publiceerde in het Frans, werd ook vertaald in alle Europese talen. En hij was eigenlijk, de belichaming van die Belle Époque, die periode voor de Eerste Wereldoorlog. En wij vonden het juist interessant om hem gewoon te situeren in een ruimere context van andere schrijvers, maar ook andere kunstenaars in die tijd. De periode van de Eerste Wereldoorlog en de impact die periode gehad heeft op het oeuvre van al die kunstenaars en schrijvers. En hiervoor is het Letterenhuis, het grootste letterkundig archief van Vlaanderen, van groot belang. Briefwisselingen tussen kunstenaars of handschriften en foto's geven de tentoonstelling een andere dimensie. Het leek een heel mooie combinatie om die brieven van die literaire vrienden eens naast de kunstwerken te leggen van de kunstenaars die zij heel goed hebben gekend. En dat geeft een beetje een extra laag aan wat je hier wil vertellen in de tentoonstelling. Ik denk dat het heel belangrijk is om zo'n tentoonstelling te organiseren. En zeker in een opzet van combinatie met kunstenaars, beeldende kunst en literatoren. Om de mensen in herinnering te brengen wat dat was, die Eerste Wereldoorlog, wat dat deed met de mensen. En dat gaat niet alleen over de grote verhalen van vluchtelingen, maar ook over kleine verhalen, hoe dat kunstenaars en schrijvers omgingen met de dagelijkse beslommeringen tijdens de Eerste Wereldoorlog. En dat zijn dingen waar wij eigenlijk te weinig zicht op hebben. En ik denk dat zeker figuren zoals Rick Wouters of Paul van Ostaaien, die toch nog heel bekend zijn, de mensen daarin kunnen aanspreken. Wil je meer weten over deze tentoonstelling of toekomstige tentoonstellingen? Surf dan naar www.kmska.be. Zondag is het Open Bedrijvendag. Het havencentrum van de provincie Antwerpen toont je de haven in het echt. Laat je meevoeren op gratis busritten door het havengebied. Ontdek de verschillende beroepen in de haven, logistiek en industrie. In de tentoonstelling zelf kan je aan de slag als kraanman, pijpfitter of mechanieker. Overleef een storm op zee als schipbreukeling tijdens een boeiend verhaal in onze reddingssloep. De allerkleinsten krijgen een ballon of knutselen hun eigen bootje. Even uitrusten kan in de cafetaria met een hapje en een drankje. Beslist een aanrader. Meer info op www.openbedrijvendag.be en op www.provincieantwerpen.be.